Nós estamos na Escola Básica Washington, maneira nós sabemos o projeto de Centropic Agroforestry da Escola Básica na começar. Nós começamos na Escola Básica Washington, caminhando com meu serviço com um candidato grande de maestro, aluno e também voluntário maior para realizar esse projeto possível. Essa aqui é a primeira fase, depois de que na hora que o jardim de alimentação está instalado. Agora que na tarefa também começar caminhando com o maestro, mas também jovem e aluno da Escola Básica Washington, mestre vai manter essa aqui e dentro de pouco nós estamos começar a cosechar toda a fruta e verdura com o jardim de alimentação. Dia 17 de fevereiro também tem o próximo na Escola Kudawecha, primário Kudawecha, e nós estamos uma chamada de work na comunidade para vir como voluntário, aluno, maestro, maior, para vir para junto, nós por realizar o jardim de alimentação naar differente scholen rond onze isla. We zijn vandaag begonnen hier op basisschool Washington. Dan komen er nog 12 na de carnaval. Zijn we bij Kudawecha, daarna Play to Wiz. Nou, tot en met juni. De laatste wordt Piers X. En op elke school gaan we voedselbossen aanleggen. Waar de kinderen uit kunnen leren hoe je planten groeien. Maar ze kunnen ook grondonderzoeken doen. Dus ze hebben nu gisteren gekeken hoe de grond was zonder voeding erin. Dus gaan ze volgend jaar eens kijken van, is de grond nu anders? Ruikt die anders? Proeft die anders? Nou, alles kunnen ze ermee doen. Ze kunnen hun rekenlessen erop loslaten, want we hebben elke meter een boom geplant. 10 meter lang, dus hoeveel bomen staan er dan in? Hoeveel fruitbomen? Daartussenin papaya's, hoeveel papaya's hebben we dan geplant? Dus het hele concept is eigenlijk bedacht om echt de kinderen te helpen. Weten waar hun voedsel vandaan komt. Maar ook gewoon de ruimte geven om te leren, niet alleen maar in een klaslokaal, maar ook daarbuiten. O projeto vai indo tremendo maneira botawak, nós temos hopi voluntário durante o dia, gente na bing na bai e tour ajuda super bom. Nós temos até hasta muita nang ko abing ajuda, trabalha duro e tour hayele mas leuk mes. A ideia tá com hora que mata nang que começa a crescer, muita nang também tá agora involucrar para ajuda para morrer mata não para hora que tem com saia fruta e verdura não também com ajuda a cosechar e assim na portar partir of essa ainda nós não planja full ainda pero ideia não tem se. De projecten worden opgezet door de hele community. Dus het is niet een bedrijf of de overheid of iemand die komt en het aanleggen, maar het is echt bedoeld als community vanuit de school. It takes a village to raise a child. Nou, dat is ook hier in het voedselbos de bedoeling dat we het met elkaar doen. Dus veel ouders van de school, maar ook buurtbewoners zijn bomen komen brengen vanochtend. Meer dan we konden gebruiken. Super, want die kunnen mee naar de volgende school. Zodat iedere school genoeg bomen heeft. Mensen komen helpen bij het aanleggen van het bos. Het is hard werk, het is heet. Dus onwijs dankbaar voor iedereen die gekomen is. En ik hoop zeker dat diezelfde hoeveelheid mensen ook komen bij de volgende projecten.